hou je het in trouwens? Ja. Opnemen? Oké. Gisteren namelijk weer een keer. Triathlon Zwaar 08 in hevig gevecht met onze buren zo te zien. Ik denk dat het weg is wat ze net als gisteren wel gaan winnen. Het zou maar zo kunnen dat ze vanavond hun wilde haren gaan verliezen. Ze liggen in ieder geval voor zoals het Wow, er dat is eruit ziet. spannend hoor. Wanneer komt verpletterende eindsprint? Ik denk dat die nu ingezet wordt. En dan gaan ze. We gaan de dubbelslag maken dit weekend. Dus weer op de Zwaar 08. Ja hoor, het is perfecte YouTube filmpje van hier. Ai ai ai. Wat? Mooi man, mooi hè? Ik zou jou wel zien, denk ik. Ja, ik vind het leuk om te zien hoor. Dat is toch prachtig.